Zo is het. Dag Sinterklaas. Hoe waaien de wimpers heen en aan. Weer en de wimpers zeggen dag. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Nou jongens, Sinterklaas is weer in het loon. Hij is deze keer net bij ons in Broeksterwoud aangekomen. Want nou ja, dat rond al je wat oors. En we zijn van ja, wij moeten dan. Nou, gelukkig kwamen we aan in Burgum. Nou ja, ik ben heel druk met de hotelkalender, met de bandwaanden. En vrienden van u zijn van nou kom gezellig bij ons in Burgum. Daar komt hij dit weekend aan en dan kun je me echt komen. Want ja, de dag dat er hier in Broeksterwoud komt, hebben we feest. Want dan ben we toch een heel trouwd. Dus dat kwam net zo goed uit. Maar wie dus op het laatste moment nog naar Burgum gaan, naar de intocht van Sinterklaas. En ja, wie die daar heel nog net aan het vloggen. Maar gelukkig ik de vlogcamera vol mij. En ga ik toch nog wat beelden maken van een... Wel iets wat weten, maar een hele leuke Sinterklaas-intocht. En ja, echt nog een heel leuk filmpje van Ilda. Maar die laat ik je maar aanzien. Maar dat ze ontjong is voor het schoolcadeautje. Dus eerst even het filmpje van de intocht van Sinterklaas. En dit hier net in Broeksterwoud, maar in Burgum. Zullen ze wel komen zagen? Altijd spannend, hè? Zus al heel nou? Nou, nog net, hè? Sinterklaasje boord, jongens, of net? Nee! Ik heb wel heel veel pieten op, hé. Alle, maar maakt niet wat een skip, hè? Zwaai maar. Zwaaien! Zwaaien. Dames en heren, Modesto! Voor wie klopt daar kinderen, voor wie klopt daar kinderen, voor wie tikt daar zachtjes tegen het raam. Het is een vreemdeling zeker, die verdwaald is zeker, zal eens even vragen naar zijn naam. Voor wie klopt daar, klopt daar, klopt daar, klopt daar, klopt daar, klopt daar. De pieten zijn erbij, blij dat zijn wij. Hey! Dit is de moe voor jou en mij. Dit is de Pieter Sinterklaas moe. De Pieter Sinterklaas moe. De Pieter Sinterklaas moe. Maar dan komt hij nu echt binnen hoor. Doe hem gewoon nog een keertje achteraan. Daar ben ze! Sinterklaasje, Sinterklaasje. En hij is er hoor. Met heel veel pieten. Sinterklaasje, kom maar binnen met je knecht. Want we zitten allemaal even recht. Misschien heeft u een even Zus, de wil nou? voordat u weer naar Spanje rijdt. Sinterklaasje, kom maar even bij ons aan en laat uw paardje buiten staan. Daar stappen ze van de boord, jongens. In een rij, het is wel wat vies waarzaken, hè? Man, man, man. Bah. Maar ja, dat is het, hoor. Jij trekt een beetje bij. Ja. Helaas. Dit is heel raar. Is de Piet iets? Alsjeblieft. Dankjewel, Piet. Oh, sorry. Hast hem? Ja. Ja, jammer om hij gauw. Hij bewaart hij ze voor die. Tja, hij en beter hadden. Want we zijn kwijt. Hij bewaart ze voor die, oké? Zo. Doe ze maar in die moedskast, die moedskier. Dat is een goed idee. Zo. Oh, dat is volle beter, man. Dan vallen ze echt net weg. Goed zo. Alsjeblieft. Oh, lekker zaken. Dit is Roos. Hast du ook piepenetjes gekregen? Ja, lekker man. Heerlijk. Oh, die vind ik wel lekker. Mag ik die hebben? Kom maar, vrouwje. Hoi Piet. Hoe is het met je? Je mag wel wat rijden aan mijn naam. Ja, maar dat jouw toestek.
Dat jij trekt een beetje bij, hè? Ja, Ik ben heel bekend. maar mooi om het toch nog kamer, want wie wil een beetje spannend, heb je? Ja, nou, en de cadeautjes, ben die ook mij? Tuurlijk. Alles mij. Alle mensen kunnen van Janne de skoeg opzetten. Yes, dat heel, dat mij zo in de skoeg zetten, hé. Alsjeblieft. Oh, Ja. nou gelukkig, blieft dat we er binnen. Zo is het. Dag Sinterklaas! Nou, wat zei ik? Het weer wat een weer de bedoeling, maar het weer echt heel leuk. Eerst de gymnastiek, de trompetten en toen nog, of het korps en toen nog de gymnastiekers en in dit ontjong weer. En toen kwam uiteindelijk, na een lang wachtje, na wat vrachtschepen, kwam uiteindelijk toch de boot. En ja, dat weer toch wel een hele leuke dag. En voor de band natuurlijk ook heel leuk om toch Sinterklaas binnenkomt te zien. Dus. En die jongens, ja, toen mochten ze vanzelfs haar een skoer zetten. Nou, en dus Ildo had toch wel wat van mij, want ja, ik mag graag versjes schreeuwen, maar Ildo mij dus ook blijkbaar heel graag eigen versjes bedenken. Ik ga het maar met telefoon een filmpje maken, maar nou, jij maar even echt machtig. Komt-ie. Hoe waaien De winter al heen en aan weer. En de winters zeggen dag ook met al die vrienden. Dag 6 in de klasje. Toen kwam de Sinterklaasje. Toen wel, maar nu gaat hij weg. En als hij weg gaat hij weg. Wat is weg? Sinterklaasje, bonne, bonne, bonne. Gooi wat in mijn lege tonnen. Gooi wat in mijn laarsje. Dank u, Sinter. Maar we kunnen nog geen Nou, betekent. vertel. Wiene, water, groente. Al die Sint-Nicolaas komt hier met elkaar. Ik ben van Sint en Pieten overal. Maar de Pieten was er thuis, maar de Sint niet. Want de Sint was ziek en de Pieten was er niet ziek. Applaus voor jullie! Woe! Nou, is het net geweldig, die liedse Scott. Nou ja, aan de oren zien ze natuurlijk een cadeautjeskoer. Zaken hier knalerten. En Ildo hier een kettingje en jermbandjes. En natuurlijk chocolade, want dat jet er een beetje bij. En pepernoten. Het hele huis ligt vol met pepernoten. Nou, die gekke pieten. Dus ja, dat weer heel leuk. Nou, dat even over Sinterklaas. Moet ik echt nog correct even, om de vlag toch maar aan te sluiten. Maat je eens even zien wat je al hier leidt. Je denkt, wat een bende. Nou ja, het is een soort van georganiseerde bende. Je ziet het al onder kleuren. We hadden zilver, blauw en peers. En dat komt ook heel tijd weer waarom. Want dit is voor de videoclip. En ja, het meeste is binnen. Dus de jeugd kan komen om dat trot te passen. En zo zijn zien wat al je past en wat misschien omruilen worden. Maar ja, dan ben we klaar voor de clipopnames die het jaren bij het boek vanzelfs. Dus daar heb ik heel veel zin in. Het doel is om eind februari langs de basiskrant te gaan en midden februari ergens de boekpresentatie te doen. Maar ja, dat zit al aardig op, dus dan moet de videoclip natuurlijk echt nog shitten worden. En een groot pad daarvan is echt heel belangrijk. Dat de klein klapje en dat het nou ja, echt een geheel wordt. Dus ja, mijn kwart maar even passen bij de jeugd. En ik maak zelf ook in tenue. Dit is het big leaks voor mij. Dus ik ben heel benieuwd hoe dat steen gaat. Nou ja, wie zal het zien? Je had zien hoe wie toch nog even Sinterklaas binnenkomt, haar. En deze keer net in Broeksterwoud, maar in Burgum. In Jelksinaard, bettenplakje. Mijn vriend van u, wat ik beren gezellig weer. Al die bandjes hielden blied. Wel een beetje verrijnd, maar dat mocht de pret net drukken. En je had zien dat we druk dwaanden binnen mij de klein van de clip. En natuurlijk net de vierde Ildo haar veske. Ildo de nieuwe veskeskroester. Van nou, succes, vond je nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauw toenk omheen. En via het net de chill op te downloaden van die tablet als telefoon. En night vlog. Hey hoi.